En je kunt alles maar één keer goed doen. Dus op het moment dat ik geconfronteerd word met een vraag vanuit de gemeente, bijvoorbeeld dat het voor of 2 jaar terug gebeurde, van de brug wordt geschilderd. Ja. En we hebben net gehoord van Rijkswaterstaat dat die niet per se grijs of bruin hoeft te zijn. Ja. Kun je eens nadenken over een andere kleur. Nou, dan denk ik van, hé, dat is leuk. Is er een andere kleur? Is er een andere mogelijkheid om iets met die brug te doen als hem alleen maar bruin te maken? Ja. Nou, en dan kom je in zo'n traject van paars, geel, blauw. Nou ja, dan formuleer je daar een gedachte over. En voordat je het in de gaten hebt, voordat je het zelf in de gaten hebt, ben je eigenlijk alweer met een volslagen nieuw project bezig. Ja. De vlaggen op zich. Ja, nou de vlaggen is iets wat weer daarna gekomen is. Want in eerste instantie had ik het idee geopperd om de gemeente verteld van je kunt 2 dingen doen. Je kunt een onderdeel van het landschap maken. Ja. Zodat je over die brug heen rijdt en niet in de gaten dat je over de brug heen rijdt. Je kunt ook de brug nemen als landmark. En dan moet je zorgen dat die eruit komt. Denken we maar aan de brug in Emmerich. Ja. Waar je van ver af ziet van, hé, we gaan daar de brug over. Ja. En niet alleen door zijn grootte, maar ook door zijn kleur. Nou, ik heb toen het voorstel gedaan om hem crème wit te maken. Een mooie, serene brug. En in een tweede fase heb ik voorgesteld, als je er dan ook echt iets extra's van wilt maken, probeer dan eens iets te doen. Voeg iets toe. Probeer iets toe te voegen. Ja. Dat kwam mede, kom weer op een ander traject, door het vrachtwagenproject wat ik daaraan voorafgaand gemaakt heb. Ja. Daar leerde ik namelijk eigenlijk het medium kennen van dat met fotografie en folies alles beplakbaar is en alles beschilderbaar is. Dus de brug die heeft eigenlijk ook zijn raakvlakken. Ja, je maakt het natuurlijk, maar het heeft ook zijn link met het vrachtwagenproject eigenlijk. Nou, toen ik met dat vrachtwagenproject bezig was, Art on the Road, toen kwam ik er eigenlijk achter dat we op het ogenblik met de digitale bewerkingen en met de folies die er gemaakt worden en de druktechnieken die er nu bestaan, dat je alles kunt beplakken en kunt vorm en kleur kunt geven, wat vroeger geschilderd moest worden, dus kostbaar was. Op het ogenblik kun je alles een kleur geven voor €35 de vierkante meter.